Ridder William was een geweldige ridder. Hij was moedig en onverslaanbaar in het zwaardgevecht. Er is ten kastele helemaal niks lekkers te eten. Nou, ik heb net nog ontbeten met een heerlijk bord havermout. En we moeten blijven letten op wat we naar binnen werken, sweetie. No offense, maar volgens mij is iemand dikker geworden. Het is stervenskoud hier. Ik voel vanmorgen bijna aan de wc-bril vast. En waarom is er geen stookhout voor de haard? Ik ben ridder. Geen houthakker. Ik moet zwaard vechten. Wie zo gericht is op zijn werk, vergeet soms goed te zorgen voor zichzelf en zijn omgeving. Hallo? Zo ook onze held. Is er nog ergens een vijand? Tot op deze koude winterdag. Ah, ik moet mijn energie kwijt. Tja! Ah, genade! Ik ben slechts een eenvoudige boswachter. Wat is dit nou? Waar is iedereen? Tegen wie moet ik nou vechten? De winter is op komst. Misschien dat iedereen zich heeft teruggetrokken in zijn hol, huis, hut of kasteel. Waarom? Iedereen bereidt zich voor op de winter, William. Dat doen alle dieren. Dus mensen doen dat ook. Voorbereiden op de winter? Hoe dan? En zo ging ridder William een dag op pad met de boswachter. Kijk daar, een egeltje. Die is zich flink aan het volproppen voor een extra dikke speklaag. Die komt de hele winter zijn holletje niet meer uit. Wauw. En dat eekhoorntje verzamelt een enorme voorraad aan bessen en noot. En dat wildzwijn vreet zich ook helemaal vol voor de winter. En ginder, een hert, oh, die krijgt een extra dikke vacht. Ja, net als de beren. Die vreten zoveel dat ze de hele winter door liggen te slapen. De hele winter slapen, ja? Zo kwam ridder William die dag een hoop te weten over de winter. En hoe je die het beste kunt doorstaan. We nemen een extra dikke vacht voor de winter, net als de herten. Maar William, ik heb er reeds vier op. Een vette speklaag is de beste bescherming voor de winter. Zo doen de wilde zwijntjes dat ook. Oh, William. Wij hoeven helemaal nergens meer heen. Oh, en als ik straks tijdens het lezen in slaap val, maak ik me dan wakker als het voorjaar is. Zelfs de stoerste ridders kunnen vaak nog wat leren van de natuur. En zo leefde ridder William en zijn prinses nog lang en gelukkig.